ik ben Marielle, ik ben Santjenier en ik speel je althoorn. Vertel eens, wat is dit hier? Dit is Louis. Dit is met meer dan stoere muzikanten aan. Die hebben optreden in het WTC Expo. Maar Cesar Zuiderwijk, Elske de Wal, de 3A's, zoveel artiesten. Het is super vet. Het is grut, hè? Het is vooral heel groot. Meer dan stoere muzikanten, meer dan stoere mensen in een koor. Dus het is vooral heel groot, maar wel heel gezellig. Wat spelen ze nou? Ik speel je althoorn. Al 4 dacht ik. Doe eens wat zoiets, is wel meedoen hier, hoor. Ja, absoluut. Ik wil heel graag meedoen, want ik zeg het voorbij komen en ze zagen meestal om te helpen. Ervaren muzikanten die het minder ervaren muzikanten begeleiden doen. Dus ik ben hier vooral om mensen te helpen en er gewoon te wijzen om liedsteekjes, een timing of voortekens om mensen te helpen. Gewoon korps is al dreig, hè? Maar best bij een programmeerskind. Dit is next level, hè? Dit is next level om dit onder elkaar te krijgen en alles bij elkaar te krijgen. Maar onze dirigent Guus die doet er enorm zijn best voor en wij als muzikanten en ik. En dan komt het uiteindelijk van volgens mij wel goed. Waar spelen ze op? Op het slagwerk of op de dirigent of op meestal nijsten? Ja, op beide wel een beetje. Ik probeer hier meer vooral, ik wil focussen in het begin op de dirigent. Maar ik één keer zien slag terug had, dan tik ik mij maar mee voort en tel ik altijd mij in mijn hollen, altijd tellen blijven. En het slagwerk, als dat goed eronder zit, dan helpt dat ik. Maar de combinatie van beide en mezelf. Met moeilijke stukken, want er zit pop tussen, Radar Love, maar echt klassieke stukken. Ja, Radar Love spreekt me heel erg aan. Ik hou heel erg van hard rock. Maar er zit inderdaad een hele groot verschil tussen. En het ene stuk is ik lastiger dan het andere stuk. Maar die variatie maakt het ook wel heel leuk. Iedereen met komen 30 mei? Iedereen moet gewoon komen, want het is superleuk. Dit is Loot en we gaan hem aan. Mensen uit heel Nederland die brengen we bij elkaar om muziek te maken. En mensen die droom hebben om muziek te maken, die spelen 1 tot 2 hier. Die mixen we, maar mensen die kennen fantastisch spelen, dus die spelen al 30, 40 hier. Ja, en die nemen die oren mooi op sleeptouw. Je mag al heel wat uitfretten, maar dit is wel next level, hè, volgens mij. Ja, dit is het heetste wat we notadien hebben, maar het aantal mensen, dat is onvoorstelbaar. We zitten hier te repeteren met 400 man, en we hebben 1000 op het podium, maar ik nog een keer 1000 jongens. Dus we gaan met 2000 mensen fantastische muziek spelen, zoals Radar Love, maar er zit ook emotie in, van de Roos. Dus we hebben van allerlei hele mooie dingen. Waarom kiezen voor deze maat, zeg maar, van zo'n groot spektakel? Nou ja, eigenlijk een beetje zei van we rotten op een gegeven moment aan de wieper op en ik zei van we moeten een keer wat gags doen. En toen zeiden we nog iets met 1000 muzikanten. Nou, en zij is daar gewoon komen. En terug dat we natuurlijk in heel Nederland in contact hebben met het opleidingsorkest van het Talentorkest. We een heel soort mensen zeiden, we willen wel een keer wat leuks maken van. En toen zeiden we, ja, wat is leuk? Nou, breng de boel eens een keer bij elkaar. En zij het komt. Dus hier binnen Joet in Balzit, ik meestal uit Noord-Holland, maar ze zijn ook uit Eindhoven. Ze komen hier uit Rotterdam, waar ze rijden hier al heen. Om Joet samen muziek te maken. Dan zitten we met naast je meesten. Dus dat maakt het ik vrienden en alles. Hoe krijg je als dirigent het ritme erin, de melodie, de stukken erin? Ja, nou, de oude tijd hebben we natuurlijk gerepeteerd. We hebben al 22 repetities aan, het hele land. En de meesten beginnen steeds beter te snappen dat ze enorm in de stok moeten spelen. Dus ze spelen al hier enorm gedreven, maar echt geconcentreerd. En we hebben een goede slagwerksectie. En die slagwerksectie die neemt ze maar op sleeptouw. En dat is de basis eigenlijk? Ja, de basis is gewoon het orkest vertinken. En dan eerst maar het slagwerk ondergang. Hebben jongen ik weer speciaal om tollenboeren wien weer al hier, maar die slagwerk is gewoon weer de puntjes op een i zetten. En als de motor rint, ja, dan gaat de rest ik mooi. Wat een energie, hè? Ja, het is echt geweldig. Ja. Het is helemaal te gek. En ja, je wordt er zelf verschrikkelijk blij van. 30 mei, wat voor dag wordt dat? Nou, ten eerste wordt het natuurlijk een spectaculaire dag. Het wordt helemaal te gek. Maar als we het nog een uur, dan komen ze het heel Nederland bij. Sommigen binnen al 2 dagen van tevoren. Er is net een hotelhuis meer te boeken voor de muzikanten. Die gaan we alle in een lauwe taal. Maar als we het komen ze rinden richting het gebouw. Ja, en dan wordt het nog een ultieme gebeuren. Want we hebben nooit maar snel gerepeteerd. Ja, wanneer is het exacte concert, zeg maar? Hoe deze repetities? Ja, we repeteren van oude 11 uur. En dan kom ik de artiesten erbij. De 3A's en Cesar Zuiderwijk en nog wat oren.
En dan hebben we zeg maar om zo'n uur gaan ze eieren op een stoel zetten en om 8 uur gaat het los. Ik ben Oets Kuipers en ik ben een Groninger en ik ben in het Friese land terechtgekomen. En ik doe veel aan muziek en ik ben begonnen in januari met de dirigentenopleiding voor beginners. Dus dit je voor zo'n volle zaal. Dat was voor mij een openbaring. Dus ik kreeg vrijdagavond een telefoontje van, zou je een nummer willen dirigeren? En zou je de Circle of Life willen proberen? Dus ik gelijk met de partituur aan de gang. Gisteren een paar uur gedirigeerd, vrijdag al gedirigeerd en vanmiddag los. Maar het is een heel mooi nummer. Frank Bernhards heeft een stuk geschreven. Er zitten mooie melodische lijnen in. En het is natuurlijk fantastisch om met zoveel muzikanten en zoveel instrumenten om te dirigeren. Ik raakte daarvan ook in de war. Ik raakte de partituur kwijt, als ik eerlijk ben. Waarom had je hier veel op, jongen? Waarom doe je mij? Ik doe mij omdat er vorig jaar weer een oproep voor Facebook. En ze zeiden, we moeten dirigenten naar voor Minskipsorkesten en Night Talentenorkesten. En dat liep me heel mooi taal om daar iets voor te betekenen. En Stadwaande haak ik me op, jong, voor deze cursus. Het is een gigantisch spektakel dit, hè? Dit is met zulke mooie muziekspullen en door meer met muziek en omprut volle arrangementen. En nou, het rekt niet gewoon. Het doet heel veel met mij. Ja, altijd al, maar nou nog meer. 3 mei, maar nou je komen? Iedereen mag komen? Nou, iedereen mag komen, want het is zo mooi. Ik had mijn familie ook al uitnodigen. En al die grenslanden komen al die naar Leeuwarden daar. Dat is geweldig. Ja? Dit is het Loet. Het is in het WTC Expo op 30 mei. Met ruim 2000 muzikanten, waaronder dus ook een heel groot koor en muzikanten zelf. En er komen ook bekende artiesten. Er komen dansers. Het wordt een enorm spektakel. Waarom had je op, jong? Wat zegt u? Waarom heb je je opgegeven? Vanuit mijn orkest, mijn dirigent is ook deze dirigent. Daar behoef ik mee. En ja, hij noemde dat. En toen had ik zoiets van, wauw. Ja, direct. Mooi om hier een onderdeel van te zijn, van dit enorme spektakel. Ja, ik kon me er niks van voorstellen. Toch heb ik me opgegeven, heel spannend. Heel veel muziek thuis gestudeerd en dan kom je bij de repetities en dan gaat het groeien. Maar ik denk er dagelijks over na, hoe zal het straks zijn? Ongelooflijk. En ik hoop zo dat het publiek straks meedoet en geniet. Ja. Is het wat te doen? Want je moet ook nog een beetje ritme houden met je instrumenten. Gewoon heel goed je oren leggen tegen je buren en ook heel veel opschrijven in de muziek. Ik let op drumsolos, maar ook wanneer de saxofoons gaan inzetten of de trompetsessie. En dat zijn allemaal herkenningspunten. Dan hoef je niet steeds te tellen. Dat schrijf je gewoon op en dan kan je invallen. Ja. Dit is fantastisch dus om mij te maken. Ja, je doet het samen. En zij letten misschien ook wel weer op mij. En dat zij gaan invallen, ja. Ja. Iedereen komt op 30 mei? Iedereen. Dit mag je niet missen.
Rob, maakt deel uit van het grote koor. Ja. Vertel eens even, wat voor spektakel is dit voor jou? Ja, ik denk dat het uniek is. Ik ben vandaag voor het eerst bij het orkest. En als ik dat hoor is het grandioos. En als ik kijk gisteren in Drachten, dan zijn we met 700 koorleden. En dan wordt het echt grandioos. Wat is de reden voor jou om mij te doen? Nou, ik heb een keer eerder meegedaan met zo'n wat groter project. Ik zing graag. Van zingen word je blij. En ik denk zeker dat met z'n 2000 man, ja, dit is uniek. Daar moet je een keer aan meedoen. Wat is die favoriete nummer? Mijn favoriete nummer? Ons dorp. Hoe klinkt dat met zo'n 100 jongens? Vertel eens. Ja, dat is grandioos als je dan eigenlijk in het begin merkt dat iedereen een beetje erin moet komen. Maar als dat een beetje erin zit, dan is het zo grandioos om dat vierstemmig te zingen. Ja, geweldig. Dat wordt een gigantisch spektakel, hè, de 30ste. Ja, dat wordt zo super leuk. En iedereen moet eigenlijk komen kijken, want ik denk dat het uniek is. Ik denk niet dat Guus en Anne Wiep dit nog een keer gaan presteren. Nu als de crowdfundactie start, waarom? Ja, ik zei al, ik heb in een wat grotere project meegedaan. Alleen heb ik daar zelf niet iets van meegekregen zoals de zaal het meekreeg. En ik vond het later wel fijn op de film. Toen zag ik pas wat het publiek meegemaakt had. En ik wilde eigenlijk dat nu ook een video gemaakt zou kunnen worden. Zat helaas niet in het budget. Maar we hebben nu onder de leden zijn we bezig met een crowdfundactie. Zodat als 2000 leden €3 inleggen, dan kunnen we die film maken. Wordt een historische film eigenlijk, hè? Dit wordt een historische film.